Het is deze dagen weer topdrukte voor de postbezorgers. Landelijk worden meer dan 1 miljoen pakjes op één dag bezorgen. Ik in het sorteercentrum van PostNL in Ljouwert is goed te vernemen dat het Sinterklaastijd is. Camping De Poelpleats in Kollem is in beeld voor de opvang van vluchtelingen. Dat is juist bekend maken op een jong van de gemeente. De eigenaar van camping De Poelpleats had het plak oombeen aan het COA. In de jaren 90 wie daar ik een AZC. Fred Veenstra is juist te installeren als nieuwe burgemeester van de gemeente De Frieske Marren. Zo waarlijk helpen mij God om. Hij volgt Arie Alberts op. Veenstra wie ontnota burgemeester van Frensje Teradiel. In de Ljouwerter Blommenbuurt is een warme hotel openen. Het is een idee van de Groene Apotheek, een burgerinitiatief dat de week griener en gezelliger maakt wil. Maar warms in de groen krijg je compost voor de groentetuin. Het blijft droog, jong en vannacht. Het wordt maar 8 graden, een warme nacht voor de tijd van tier. Morgen blijft het is ik droog, het wordt 11 graden. Jongs neemt de kans op Rijnta.